dat zo? Heel goed. Een bijzonder welkom ook aan de Utrechters die zich binnen onze stad inzetten op het gebied van mensenrechten en hier vandaag in de Domkerk zijn. En een heel groot welkom voor al die jonge, nieuwe studenten die ik vanmorgen, toen ik van het Science Park naar hier fietste, op het Science Park zag, op de drift en die zoveel energie en plezier uitstralen om hier hun volgende stappen in hun carrière te zetten. Heel fijn om hier met jullie samen te komen voor de start van het nieuwe academisch jaar. Mensenrechten. Zelfs als we een glazen bol hadden gehad bij het kiezen van het thema van vandaag, hadden we geen actueler en belangrijk onderwerp kunnen kiezen. Daarover later meer. Vooruitkijkend naar het nieuwe collegejaar hoop ik vooral dat we dichter bij elkaar komen. Want het zijn spannende tijden en er komen spannende tijden aan voor de Nederlandse universiteiten. Tenminste, als je het hoofdlijnenakkoord van het nieuwe kabinet leest. In dat hoofdlijnenakkoord worden verschillende opgaven voor Nederland genoemd. Bijvoorbeeld het versterken van de bestaanszekerheid van alle Nederlanders. Het borgen van onze veiligheid. Het werken aan goed bestuur en het realiseren van groene groei. Dit zijn uitdagingen waaraan universiteiten een belangrijke bijdrage kunnen leveren en het ook al doen op nationaal, internationaal en regionaal niveau. Doordat wij de veelgende generaties opleiden tot wetenschappelijke professionals, baanbrekend onderzoek doen en de resultaten hiervan breed verspreiden in de samenleving. Als universiteiten onderschrijven wij dan ook volledig de prioriteit die dit kabinet volgens het hoofdlijnenakkoord zal geven aan de beschikbaarheid van talent en versterking van onze kenniseconomie. Dat is ook absoluut noodzakelijk om de Nederlandse samenleving verder te brengen. Goed onderwijs, uitstekend onderzoek en innovatie zorgen voor de bestaanszekerheid van morgen en overmorgen. Echter, de keuzes die dit kabinet maakt om dat doel te bereiken, kunnen we totaal niet onderschrijven. Universiteiten doen veel en belangrijk onderzoek voor Nederland. Onderzoek naar medicijnen tegen Parkinson, Alzheimer of kanker. Slimme oplossingen voor klimaatadaptatie, zoals dijkversterking, hittebestendige steden, groene chemie, psychische problemen bij de jeugd en polarisatie in de samenleving. Kortom, universiteiten helpen Nederland vooruit. Maar de budgettaire bijlage van het hoofdlijnenakkoord roept in dit licht grote zorgen en eerlijk gezegd ook grote vraagtekens op. Dit kabinet kiest niet voor investeringen in de toekomst van Nederland. Integendeel, het kabinet kiest voor enorm ingrijpende bezuinigingen op onderwijs, onderzoek en innovatie. En dat is vreemd, raar en kwalijk. Nog geen 3 jaar geleden is een opdracht van het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap berekend dat universiteiten ruim 1 miljard euro tekort kwamen om de basiskwaliteit van onderwijs en onderzoek op peil te houden. Het vorige kabinet heeft ons met investeringen geholpen om die basis weer enigszins op orde te krijgen. Meer rust en ruimte en minder werkdruk. Daar zijn we nu net goed mee aan de slag. Maar als de plannen uit het hoofdlijnenakkoord worden doorgevoerd, brengt dit kabinet de gezamenlijke universiteiten willens en wetens terug in de situatie van een structureel tekort van meer dan 1 miljard euro per jaar. Namens de Universiteiten van Nederland is er een video gemaakt om te laten zien welke impact de beoogde bezuinigingen zouden kunnen hebben op Nederland. Laten we daar even naar kijken. Onze universiteiten helpen Nederland vooruit. Maar als het kabinet de bezuinigingen doorzet, kunnen we dit allemaal kwijtraken. Er staat veel op het spel. Nieuwe medicijnen die levens redden. Voedselzekerheid en een toekomst met schoon drinkwater. Het beste onderwijs. Economische groei en banen die onze regio's sterk houden. De bezuinigingen van het kabinet brengen de vooruitgang van Nederland ernstig in gevaar en dreigen wat we samen hebben opgebouwd te laten instorten. Laat dit niet gebeuren. Stop de bezuinigingen op onze universiteiten en wetenschap.
De aangekondigde bezuinigingen in het hoofdlijnenakkoord zullen een mokerslag zijn voor ons onderzoek en onderwijs. En daarmee voor Nederland. Deze bezuinigingen gaan ons als Nederland op achterstand zetten. Zeker gelet op de keuze van andere landen om juist wel te investeren in onderwijs. We komen op achterstand wat betreft de toekomstige beschikbaarheid van talent, ons verdienvermogen, onze strategische onafhankelijkheid en onze internationale toppositie als kennisland. En dat terwijl de demografische ontwikkelingen, arbeidsmarktbehoeften en internationale ontwikkelingen juist nu vragen om doelgerichte acties. Als universiteiten zullen wij ons daarom consequent en stevig blijven uitspreken tegen deze bezuinigingen. En we voelen ons gesteund. In een representatief onderzoek, recent gedaan onder kiezers in Nederland, vindt 69% het een slecht idee dat de regering wil bezuinigen op Nederlandse universiteiten en wetenschap. En 86% van de Nederlandse kiezers vindt universiteiten en wetenschap belangrijk. De kwaliteit van het universitair onderwijs komt in gevaar en het dreigt verschraling van het onderwijsaanbod. Het voor de kwaliteit noodzakelijke internationale karakter, waar nodig, van het onderwijs wordt er niet gedaan. En er zullen minder docenten zijn die minder tijd hebben voor goede begeleiding van studenten. Werkdruk zal toenemen. Ook onze studenten lopen risico's. Je kunt niet leren als je geen fouten mag maken. Zeker als je jong bent en nog moet ontdekken wat voor persoon je eigenlijk bent en waar je goed in bent. De langstudeerboete ontkent dit volledig en verhoogt de toch al grote mentale druk op jonge mensen. De langstudeerboete werpt hiernaast een extra drempel op voor jongeren uit gezinnen met minder geld. Dat dit een ondoordachte bezuinigingsmaatregel is, die lichtzinnig genomen is, blijkt ook uit het feit dat geen enkele partij de langstudeerboete in de verkiezingsplannen had staan. De geplande bezuinigingen zet ook onze werknemers, die al aangeven zwaar belast te zijn, nog verder onder druk. Een groot deel van het personeel van Nederlandse universiteiten heeft last van stress en ongewenst gedrag, concludeerde de arbeidsinspectie in mei in een groot rapport. Dat kan leiden tot gezondheidsklachten, ziekteverzuim en arbeidsongeschiktheid. Het probleem is al langer bekend en hier in Utrecht werken we daar hard aan. Bijvoorbeeld door het aantal tijdelijke contracten steeds verder terug te dringen, wat de laatste jaren ook werkelijk gerealiseerd is. En in een actieplan over sociale veiligheid leggen we heel veel aandacht op het voeren van het goede gesprek. Ook als dat ongemakkelijk of spannend is. 2 jaar geleden zei Naomi Ellemes hier ook: omarm het ongemak. Daar zit een serieus en belangrijk thema en leidinggevenden moeten daar echt leiderschap in tonen. En ik geloof dat we hiermee een groot deel van het probleem bij de kern aan kunnen pakken. Geven we de ruimte of nemen we de ruimte om zaken uit te spreken, die met elkaar te bespreken, daarnaast ook zaken af te spreken en elkaar daarop vervolgens aan te spreken. En dat is niet hetzelfde en moeten we ook niet verwarren met sociale onveiligheid. Uitspreken, bespreken, afspreken en aanspreken. Kunnen we dat en doen we dat dan ook? Terug naar ons thema van vandaag. En zoals ik in het begin van mijn toespraak al zei, we hadden geen actueler en beter thema voor deze bijeenkomst kunnen kiezen. De democratie en mensenrechten zijn het afgelopen jaar landelijk onderwerp van gesprek geweest. Bijvoorbeeld bij de formatie toen het ging over respecteren van onze grondrechten. Ook dichter bij huis, in onze stad en binnen onze eigen universiteit, was het onderwerp zeer actueel. Het afgelopen jaar, in het bijzonder de afgelopen maanden, zijn veel protesten geweest in solidariteit met de mensen in Gaza. Sommige van die protesten liepen uit in bezettingen van onze universiteit. Ook wij zijn geraakt door de dagelijkse nieuwsberichten over Gaza en Israël. En het enorme menselijk leed dat deze aanhoudende situatie veroorzaakt. Ik snap dus dat mensen hun verdriet, woede en onmacht omzetten in acties zoals we die hebben gezien. Demonstreren mag en kan binnen onze universiteit. Het hoort bij onze democratie. We geven mensen alle ruimte om het vrije woord te benutten. Maar als we de veiligheid niet meer kunnen garanderen, dan houdt het op.
We horen vaak dat voor mensen niet duidelijk is welke veiligheid in het geding was tijdens de bezettingen. Mijn collega's, Henk en Margot, kregen die vragen ook tijdens de dialoog die zij voor de zomervakantie hadden met studenten en medewerkers. Ik heb na de bezettingen persoonlijk in panden gezien hoe de nooduitgangen waren geblokkeerd en gebarricadeerd met bezemstelen, kettingen, metershoge tafels en stoelen voor de deur. Ik moet er niet aan denken dat een van de demonstrerende studenten of medewerkers onwel was geworden of brand was uitgebroken. Dan was het voor de hulpdiensten heel moeilijk tot onmogelijk geweest om tijdig hulp te bieden. Tegelijkertijd horen we als college van bestuur ook welke gevoelens van onveiligheid het beëindigen van de bezettingen hebben veroorzaakt. En ontvangen we ook signalen dat collega's en studenten met Joodse en of Israëlische roots niet meer naar onze universiteit durven te komen omdat ze zich onveilig voelen door meerdere incidenten. We zullen dan ook de komende periode met elkaar moeten blijven praten hoe we enerzijds het demonstratierecht ruimte geven binnen onze universiteit en anderzijds de veiligheid en het respect voor elkaar met elkaar bewaken. Daarnaast hebben we als bestuur de verantwoordelijkheid om naast het demonstratierecht en de veiligheid ook andere rechten te beschermen, zoals het recht op onderwijs. En in al onze afwegingen staan we soms stil bij die soms tegenstrijdige belangen. En het is de afgelopen maanden gebleken dat het lastig is om met elkaar in gesprek te blijven. Maar we moeten de moeilijke gesprekken met elkaar blijven voeren. Als college van bestuur blijven we ons inzetten voor die dialoog. Misschien hebben we dingen niet goed gedaan. Hebben we bijvoorbeeld onderschat hoe groot de behoefte was om onze gesprekken over en afwegingen rondom dit onderwerp zichtbaar te maken. Maar als bestuur willen we in gesprek blijven. Want dat is hoe we dat hier doen bij de universiteit, hoe ik dat wil doen en ik weet zeker, mijn collega's willen dat ook. Waar we ons zeker ook voor blijven inzetten is dat de Universiteit Utrecht een plek is en blijft waar vreedzaam demonstreren erbij hoort. Zeker in mensenrechtenstad Utrecht hebben we allemaal een verantwoordelijkheid om te zorgen dat we die naam hoog houden. Daarom ben ik blij om zo meteen het woord te kunnen geven aan onze keynote spreker van vanmiddag, de burgemeester van onze prachtige stad, Sharon Dijksma. De afgelopen maanden hebben we veel contact met elkaar gehad. En heb ik van dichtbij kunnen ervaren hoe je betrokken bent bij de problematiek. Je inzet voor alle partijen, maar ook duidelijk bent in wat wel en niet verantwoord is, waar veiligheid in het geding is of gedaan kan worden. Ik vind het ook mooi dat de burgemeester in de toespraak zal inzoomen op artikel 20 van de Universele Verklaring van de Rechten van de Mens, demonstreren en organisaties oprichten. Maar eerst kijken we samen naar een video waarin Utrechters, onder wie ook onze wetenschappers, laten zien hoe ze vormgeven aan artikel 1, 2 en 3 in de Universele Verklaring van de Rechten van de Mens. Die gaan over vrijheid en gelijkheid, het discriminatieverbod en het recht op leven, vrijheid en onschendbaarheid. Na de video vraag ik graag jullie aandacht voor onze burgemeester Sharon Dijksma. Dankjewel. Wij kunnen met ons denken bepalen dat wij het belangrijk vinden dat mensen, of ze nou in gelijkheid geboren zijn of niet, dat ze in elk geval gelijk behandeld worden. Wat wij als onderzoek doen, is we kijken naar wat mensen zeggen, wat ze zouden doen en wat ze eigenlijk uiteindelijk echt doen. Dus we hebben onderzoek gedaan naar mensen met een arbeidsbeperking, dus mensen die bijvoorbeeld in een rolstoel zitten. En als we dan aan mensen vragen, zal je hem of haar naar de volgende ronde in een sollicitatiegesprek laten doorgaan, zegt iets van 90% ja. Maar als je dan kijkt naar wat er in de werkelijkheid gebeurt, dan is dat veel minder. It's normal that you have to be careful. Nobody is safe. And when I came here, I realized how not normal that is. We fight for human rights and environmental rights.
The amount of stress I'm gonna face just make me realize maybe this is the time where I can slow down a little bit. Mentally, I am preparing myself for what is to come. It's a very bittersweet thing to be here, but still beautiful. Yes, I like it. Beste mensen, zojuist zag u in het filmpje Mona. Mona is niet haar echte naam, maar het verhaal is echt gebeurd. Deze mensenrechten- en milieuactivist kreeg in Utrecht tijdelijke opvang omdat ze haar land moest ontvluchten. Dankzij Shelter City is Mona hier veilig. En wat mij zo aan het verhaal van Mona raakt, is dat ze gewend was geraakt om een leven lang bang te zijn. Continu over je schouder te moeten kijken. En pas in Nederland besefte Mona dat dit dus een abnormale situatie is. Mona's verhaal deed mij denken aan de studentenprotesten die dit jaar precies 35 jaar geleden in Beijing plaatsvonden. Het was 1989, ik was net 18 en zag op het journaal hoeveel geweld er werd gebruikt tegen leeftijdsgenoten. Ik vond dat hele heftige beelden. Maar wat echt is blijven hangen, en ik denk dat velen van u dit zullen herkennen, is een moment waarop één man opeens in beeld verschijnt. Zwaaiend met zijn boodschappentas een kolonne tanks tegenhoudt. Met ware doodsverachting de voorste tank opklautert en iets tegen de tankbestuurder zegt. Niemand wist wie deze held was, maar hij kreeg al snel een naam: Tankman. Vervolgens pakken omstanders, waarschijnlijk geheime agenten in Burger, Tankman beet en voeren hem af. 35 jaar later weten we niet wie Tankman was, wat er met hem is gebeurd. Maar wat ik wel weet, is dat dappere mensen als Tankman, maar ook Mona, symbool staan voor demonstreren en organisaties oprichten. Artikel 20 uit de Universele Verklaring van de Rechten van de Mens. En alle 30 artikelen uit dit belangrijke handvest zijn mij even lief. Voor alle 30 verworvenheden moeten we goed zorgen. Maar ik zal u vertellen waarom ik uitgerekend artikel 20 koos. In de eerste plaats vind ik demonstreren naast een fundamenteel recht ook een mooi recht. Een recht waar je samen of in je eentje, zoals Tankman, een krachtige boodschap kan afgeven. Mag bijdragen aan verandering, aan vooruitgang, aan vrede. En toen ik lang geleden lid was van een politieke jongerenorganisatie, heb ik zelf ook geregeld gedemonstreerd. Vreedzaam, zeg ik er meteen bij. De tweede reden waarom ik voor dit artikel koos, is dat ik als burgemeester heel vaak ook gewoon te maken heb met demonstraties. En Anton zei het al, demonstraties die brengen dilemma's met zich mee. Want hoe zorg je er nou voor als burgemeester dat een demonstratie veilig verloopt en tegelijkertijd de grondrechten van burgers, bijvoorbeeld dat recht om te demonstreren, het befaamde artikel 20, niet in het geding raakt? Je moet niet alleen rekening houden met demonstranten, en in toenemende mate zien we ook tegendemonstranten. Je moet ook zorgvuldig de belangen van omstanders en bijvoorbeeld omwonenden wegen.
Je moet de openbare orde en veiligheid handhaven. En als burgemeester sta je daarbij boven de partijen zonder partij te kiezen. En dat onderdeel van het burgemeesterschap, dat voelt soms ook wel als een soort van koorddansact. En voor mij is één ding glashelder. Want of je nu sympathiseert met klimaatactivisten, begrip hebt voor studenten die universiteitsgebouwen bezetten, of meeleeft met boeren die met hun tractoren een verkeersknooppunt blokkeren, of dat je heel chagrijnig wordt als demonstranten jouw vrije zaterdagmiddag vergallen omdat je niet makkelijk naar de winkels kunt. Ik hoop dat we het allemaal erover eens zijn dat mogen en kunnen demonstreren een absoluut grondrecht is. En jezelf op straat uitspreken, dat klinkt misschien als iets wat heel vanzelfsprekend is. En het is een recht dat je Mona of Tankman of ieder ander op aarde gunt. Maar je ziet ook in ons nationale debat, steeds vaker stemmen opgaan die zeggen dat het demonstratierecht moet worden ingeperkt of zelfs, ik citeer, er moet maar het leger op af worden gestuurd. En als ik dat lees, dan zie ik weer dat beeld voor me hoe Tankman hardhandig wordt afgevoerd. En dan denk ik aan alle bange momenten die Mona heeft meegemaakt. Het is een groeiend sentiment waar ik mij als burgemeester en inderdaad als inwoner van deze mensenrechtenstad best wel zorgen om maak. Begin juli verscheen een rapport van Amnesty International. En in die rapportage luidt Amnesty de noodklok over het demonstratierecht. Volgens het rapport wordt het demonstranten, ook in westerse democratieën, steeds vaker lastig, zo niet onmogelijk gemaakt, de straat op te gaan om vreedzaam te protesteren. In onze open en vrije democratie is het demonstratierecht een groot goed, waar mensen een lange en bittere strijd voor hebben gestreden. Zonder demonstratierecht konden vrouwen nog steeds niet stemmen en stond ik waarschijnlijk hier vandaag niet als burgemeester voor u. En ik ben er trots op dat Utrecht als een van de eerste gemeenten in Nederland het demonstratiemanifest van Amnesty International heeft ondertekend. Want zonder het fundamentele recht om op straat een tegengeluid te laten horen, is er geen open, vrije, eerlijke en goed functionerende democratie mogelijk. Dit grondrecht, dat moeten we dus koesteren en beschermen en goed voor zorgen. We zijn dus zeker geen voorstander van het inperken van het recht op demonstratie. En tegelijkertijd betekent het ook niet dat onze vrijheid onbegrensd is. Want bij privileges horen ook plichten. Mijn plicht als burgemeester is ervoor te zorgen dat iedereen van dit mooie grondrecht gebruik kan blijven maken. En dat ik geen partij kies en verantwoordelijk ben voor het handhaven van de openbare orde en veiligheid. En dat demonstranten de openbare orde en veiligheid niet in gevaar brengen. En tijdens demonstraties anderen aanzetten tot bijvoorbeeld haat, discriminatie of geweld. Dat we er ons van bewust zijn dat het demonstratierecht nooit een vrijbrief mag zijn om je wil aan anderen op te leggen. Dat is immers niet hoe het werkt in een democratie. En last but not least, en die vind ik heel belangrijk, vraagt het demonstratierecht ook van ons allemaal, ook van mij, het vermogen te reflecteren. Verantwoording af te leggen wat we doen of hebben nagelaten en daarin ook echt altijd navolgbaar te zijn. Door samen spelregels te maken, je eraan te houden, rekening te houden met elkaars belangen, verantwoordelijkheid te durven nemen en verantwoording af te leggen, zorgen we goed voor het demonstratierecht.
En zorgen we ook goed voor alle mensenrechten. En alleen zo laten we zien dat de universele verklaring voor de rechten van de mens niet alleen een historisch moment of een belangrijk document is. Maar het is ons kompas naar ons effectiefste wapen om onze open, vrije en veilige wereld nu en in de toekomst te beschermen. Medemenselijkheid. En voor die grondrechten zal ik als burgemeester van deze stad van mens en recht met alles wat ik in me heb staan en blijven vechten. En ik hoop dat u dat samen met mij wil doen. Beste mensen, ik begon mijn verhaal met Mona en Tankman. Dappere mensen die laten zien dat protest, vreedzaam protest, een eerste stap kan zijn naar verandering, vooruitgang en zelfs vrede. En tegelijkertijd waarschuwen Mona en Tankman ons dat het demonstratierecht, eigenlijk dat alle mensenrechten, kwetsbaar zijn. In onze snel veranderende wereld, waarin niets meer zeker is, niets meer vanzelfsprekend lijkt te zijn en polarisatie voortdurend op de loer ligt, hebben we dus de dure plicht om goed voor mensenrechten te zorgen. En daarom is het een ontzettend goed signaal dat de Universiteit Utrecht niet alleen stilstaat bij 75 jaar universele verklaring van de rechten van de mens, niet alleen een mijlpaal in de moderne geschiedenis herdenkt, maar actief aan mensenrechten blijft werken. En dat doet u door Utrecht in te gaan, door actief bij mensenrechtenvraagstukken mensen te betrekken en door inderdaad ook, het werd net aangekondigd, over moeilijke onderwerpen het gesprek te blijven voeren. Niet alleen onderzoeken, maar elkaar ook opzoeken en ongeacht de inhoud elkaar de ruimte geven. Door goed voor onze mensenrechten te zorgen, zorgen we uiteindelijk goed voor elkaar. En die goede zorg, die zijn we de helden die we net benoemd hebben, die zijn we iedereen die een vreedzame strijd voert voor een betere wereld verplicht. Het academisch jaar 2024-2025 gaat van start. Ik wens u allemaal een mooi, productief en verbindend jaar toe. En ik wil ook nog iets zeggen wat niet in mijn tekst staat. Voorts ben ik van mening dat bezuinigen op onderwijs altijd een heel slecht idee is. Dank u wel. Dank Sharon, dank voor deze prachtige en belangrijke woorden. En het laatste is mij natuurlijk ook uit het hart gegrepen. Zometeen gaan we luisteren naar Antoine Buizen, hoogleraar Rechten van de Mens in multidisciplinair perspectief aan de Universiteit Utrecht. Bovendien is Antoine directeur van het Studie- en Informatiecentrum Mensenrechten. Dat is ons expertisecentrum voor onderzoek en onderwijs op het gebied van mensenrechten. Ik kijk uit naar zijn toespraak. Maar eerst kijken we naar een video waarin we zien hoe Utrechters zich inzetten voor de rechten op erkenning en gelijkheid van de wet, voor de wet, privacy en de vrijheid van meningsuiting. Ik doe onderzoek naar migratie. Dingen als integratie, hoe zorgen we dat mensen van buiten zich hier thuis voelen in de samenleving. Wat moeten we daarvoor doen? En ik denk dat de academie een belangrijke rol speelt om op een neutrale manier duiding te geven en ook duidelijk aan te geven wat wel en wat niet kan. Waarbij je bijvoorbeeld ook kan zeggen, nou, sommige dingen kunnen ook niet, want dan zak je door een ondergrens heen. Want dan ga je bijvoorbeeld discrimineren. Dan hou je je gewoon niet aan de grondwet. Dan hou je je niet aan internationale verdragen. En los daarvan kun je ook nog betogen dat je een soort morele plicht hebt om je daaraan te houden.
We moeten soms verdragen dat situaties voor kinderen heel ingewikkeld zijn. Waar we wel iets aan kunnen doen, is hoe kinderen en ouders zo'n procedure ervaren. En dat vind ik zelf ook echt een verantwoordelijkheid als rechter en als mens. Dat je je hebt verdiept niet alleen in wat er speelt, maar dat je je ook hebt verdiept in wie zij zijn. Wij zijn bezig met onderzoek over de rol van journalistiek in een democratie als Nederland. Het zijn de tijden van nepnieuws en desinformatie. Wij hebben een verantwoordelijkheid. Waar en hoe ga jij je opinie delen? Omdat je opinie kan ook pijn leveren aan andere mensen. Dus kunt u alsjeblieft een stap terug doen? U komt te dichtbij. Ja, maar u weet waar het over gaat, hè? Nee, waar wij voor staan. Het belangrijkste voor mensen is het beschermen door een barrière te zijn tussen hen en de demonstrant, door ertussenin te stappen, handen omhoog, zodat ze niet te dichtbij kunnen komen. Daar worden wij ook op getraind. Tot op bepaalde mate kan ik begrip opbrengen in dat iedereen recht heeft op hun eigen mening. Mijn begrip houdt op het moment dat proberen te ontmoedigen of te intimideren. Ik probeer mensen te snappen als ze in conflict zijn. Bij perspectief nemen is het belangrijk eigenlijk dat je jezelf emotioneel in die ander kan verplaatsen. Voor een deel is dat dus empathie. Maar om de ander echt goed te kunnen begrijpen, heb je gewoon heel veel kennis nodig over die ander. En ik denk dat we daar als universiteit een bijdrage te leveren hebben. Als ik boven op de Dom sta, kijk ik even naar beneden. En dan zie ik een lange, statige dame over het Domplein lopen. Het is april 1948. Naast haar en achter haar lopen heren in zwarte toga's. Het zijn de rector en hoogleraren van de Universiteit Utrecht. Dan nog allemaal mannen. Zij vergezellen haar in het cortège op weg om haar een eredoctoraat toe te kennen in deze Domkerk. En haar naam is Eleanor Roosevelt. Als voormalige presidentsvrouw van wijle Franklin Delano Roosevelt leidt ze in die tijd de onderhandelingen bij de piepjonge Organisatie van de Verenigde Naties. Om te komen tot een universele verklaring voor de rechten van de mens. Die verklaring zal later dat jaar, op 10 december 1948, plechtig worden aangenomen door de aangesloten landen. Die verklaring zal ook uitgroeien tot het belangrijkste document op het gebied van mensenrechten in de wereld. Met recht een historische mijlpaal, de burgemeester noemde het al. En de rol van Eleanor Roosevelt was cruciaal om de onderhandelaars overeenstemming te laten vinden. Kortom, zou je zeggen, zeker genoeg redenen voor een eredoctoraat. De Utrechtse Universiteit zei inderdaad dat Eleanor Roosevelt de eer dubbel en dwars verdiende. Maar dan om een heel andere reden. Zij was, en ik citeer, een volmaakte moeder van 5 kinderen en een benijdenswaardige grootmoeder van 17 kleinkinderen. De toenmalige rector voegde daaraan nog toe: u krijgt dit eredoctoraat voornamelijk omdat u een vrouw bent. Over die dag in de Utrechtse Domkerk schreef Roosevelt later dat het voelde alsof ze naar een oud schilderij zat te kijken. Met al die heren in hun zwarte toga's. En de universele verklaring van de rechten van de mens? Is dat ook zo'n oud schilderij om naar te kijken? Mooi en historisch belangrijk, maar van weinig praktische of actuele waarde? Het zal u niet verbazen dat deze hoogleraar mensenrechten dat een retorische vraag vindt. Het kleine documentje met slechts 30 artikelen is niet alleen een knap staaltje diplomatieke onderhandelingskunst geweest tussen afgevaardigden van China tot Chili en van Canada tot Libanon.
Het is ook en vooral een blijvende bron van inspiratie, mobilisatie, verzet en vooruitgang voor miljoenen mensen. En dat al meer dan 75 jaar. En, wil ik er als zoon van een vertaler aan toevoegen, in meer dan 500 talen beschikbaar en daarmee het meest vertaalde document in de geschiedenis, meer nog dan de Bijbel of zelfs de IKEA-gids. Het is zeker niet alleen bij symboliek en inspiratie gebleven. Het document wordt genoemd in tal van grondwetten en vormt de basis voor de vele internationale mensenrechtenverdragen die de wereld nu kent. Zoals het Kinderrechtenverdrag of het Europees Verdrag voor de Rechten van de Mens. Die beide in lokale rechtbanken, ook in Utrecht, wekelijks tientallen malen worden ingeroepen en toegepast. En hoewel een groot deel van de wereld in 1948 nog helemaal niet aan tafel zat, heeft de verklaring een belangrijke inspiratierol gespeeld voor staten die hun onafhankelijkheid bevochten tijdens de dekolonisatie. Afrikaanse landen, en dat zullen niet veel mensen weten, stonden bijvoorbeeld aan de basis van het allereerste VN-mensenrechtenverdrag, dat tegen racisme. En natuurlijk, mensenrechten komen meer in het nieuws als ze worden geschonden dan als ze worden nageleefd. En ja, ze zijn retorische munitie in buitenlandse en binnenlandse politiek van dubbele standaarden van heel veel landen en organisaties. En uiteraard, over de legitimiteit en het waarom van mensenrechten zijn talloze discussies te voeren, ook binnen universiteiten. En inderdaad, mensenrechten kennen ook zelf talloze blinde vlekken. In die verklaring van 75 jaar geleden is geen woord te vinden over mensen met een beperking, seksuele oriëntatie of genderidentiteit. En toch, de logica van mensenrechten is er een van voortgaande inclusie. En toch, de onderliggende principes van menselijke waardigheid, gelijkheid en solidariteit zijn niet minder dan breekijzers gebleken in de handen van sociale bewegingen die de als universeel verklaarde rechten terecht ook zijn gaan opeisen. Gelijke rechten voor iedereen zijn er immers niet vanzelf gekomen. Dat bleek ook al in 1948, toen de afgevaardigde uit India, Hansa Mehta, een van de zeer weinige vrouwen aan tafel bij de Verenigde Naties overigens, er succesvol voor pleitte om in het allereerste artikel van de verklaring te zetten: alle mensen, humans dus, worden vrij en gelijk in waardigheid en rechten geboren. In plaats van, zoals eerst werd voorgesteld, alle mannen, man. Zoals juristen zeggen, mensenrechtendocumenten zijn levende instrumenten. En daarmee krijgen ze elke dag opnieuw vorm. Ook hier en ook nu. Alleen al in Nederland zijn protesten tegen bezuinigingen zoals vanochtend, of tegen woningnood of racisme, en uitspraken van rechters over klimaatverandering in bijvoorbeeld Urgenda of over etnisch profileren, allemaal voorbeelden van hoe mensenrechten steeds opnieuw relevant zijn in ons dagelijks leven, binnen en buiten de universiteit. In 1948 verbonden staten zich plechtig aan een gemeenschappelijk te bereiken ideaal, a common standard of achievement. Maar minder bekend is dat de universele verklaring de opdracht om mensenrechten te bevorderen en te beschermen niet alleen aan staten geeft, maar ook aan ons allemaal. En aan every organ of society. En dan bedoel ik niet het gevaarte hier boven mij, maar groepen mensen, organisaties, bedrijven, vakbonden, religieuze groepen, voetbalverenigingen, noem maar op. En ja, dus ook gemeentes zoals Utrecht en universiteiten zoals de onze. Sta me daarom toe kort iets te zeggen over de rol van onze eigen universiteit. De universele verklaring geeft ons al de opdracht om door onderwijs mensenrechten te bevorderen. En dat doen we hier in Utrecht uiteraard al heel lang, in verschillende faculteiten. En we kunnen er trots op zijn dat er onder onze alumni en onder onze huidige studenten, zoals u straks nog zult zien, mensenrechtenverdedigers zijn. Ook is er belangrijk en noodzakelijk onderzoek in en tussen vele vakgebieden over zaken die direct aan mensenrechten raken.
Maar mensenrechten kunnen meer zijn dan dat. Een leidraad voor de universiteit zelf. Wat nou als de universiteit echt de ambitie opneemt om ook zelf een mensenrechtenactor te willen zijn? We kunnen immers allemaal genoeg moeilijke keuzes en dilemma's voor de geest halen. En een paar daarvan zijn al genoemd eerder vandaag, ook dit jaar. Waarbij niet alleen nuttig, maar ook cruciaal is om mensenrechten in ogenschouw te nemen. Interne gelijkheid binnen de universiteit, non-discriminatie, toegankelijkheid van ons onderwijs, ruimte voor verschillende stemmen in gesprek en in protest. En een goede en steeds terugkerende afweging in al dan niet of niet meer samenwerken met externe partners, van bedrijven tot andere universiteiten. Onze verantwoordelijkheid kan verder strekken dan de drempel van de academie. Kennis is macht. Mensenrechten bieden daarbij geen pasklare antwoorden. Geen enkel recht gaat voor het andere en bijna geen recht is absoluut. Maar ze bieden wel afwegingskaders. Ze zouden ook geen gedachte achteraf moeten zijn. Ze zijn, zou ik willen betogen, immers ook een kans. Om integraal onderdeel te zijn van hoe organisaties als die van ons functioneren en beleid voeren. Daarmee zijn de moeilijke keuzes niet verdwenen en de dilemma's ook niet, maar mensenrechten bieden wel een kompas. Want alleen zo zorgen we ervoor dat mensenrechten niet alleen onderwezen en onderzocht worden aan deze universiteit, maar dat we ze ook zelf in de praktijk proberen te brengen. Met vallen en opstaan ongetwijfeld. Niet alleen als organisatie, maar ook als academische gemeenschap. Samen. Dat is ook cruciaal om niet alleen naar de letter, maar ook naar de geest bij te dragen aan open en democratische samenlevingen. De afgelopen 2 jaar heb ik met collega's Hanneke van Eycken, Rebecca van Muscher en talloze anderen aan de Universiteit Utrecht op initiatief van documentairemakers en een fotograaf met onze studenten gewerkt aan een bijzonder project. Utrecht, stad van mens en recht, het thema van deze opening. Een project waarin de actualiteit van de universele verklaring van de rechten van de mens in ons dagelijks leven in Utrecht wordt verbeeld en waarbij studenten technisch-juridisch jargon toegankelijk hebben leren opschrijven voor een groot publiek en onze maatschappelijke partners hen inspiratie hebben gegeven daarbij. Op film en foto kunt u vandaag zien hoe Utrechters dat doen. Hoe Jamil jongeren in Overvecht met sport begeleidt, of hoe Tessa als kinderrechter gezinnen in heel moeilijke situaties helpt. Of hoe basisschoolleerling Lea geniet van haar recht op vakantie en vrije tijd. Vandaag hoort en ziet u op beeldscherm en podium hoe mensenrechten onze studenten, onszelf als wetenschappers en andere Utrechters in de stad kunnen drijven. En juist dat is het levende verhaal van mensenrechten. Als Eleanor Roosevelt anno 2024 vanaf de prachtige gerestaureerde Domtoren omlaag zou kijken, zou ze een stad en een universiteit zien die aardig zijn veranderd sinds die tijd. Maar ze zou denk ik ook constateren dat er nog heel veel werk aan de winkel is. Voor allebei en voor ieder van ons. Vroeger in mijn topsporttijd had ik altijd wel iemand nodig die mij even een schop onder mijn kont gaf. Van hup, ga nu, weet je, coachen, van doorzetten. Heel vaak heb je het bij de jongeren dat ze niet weten wat ze zelf kunnen. Want ze zijn in staat om echt dingen voor elkaar te krijgen. Maar heel vaak door wat de omgeving dan tegen ze zegt, van je kan het niet of je bent niet goed genoeg, gaan ze daarin geloven. Weet je geeft ze vertrouwen, je geeft ze het gevoel dat ze ertoe doen en dat ze zichzelf leren kennen en dat ze zien wat ze allemaal kunnen. En daarop gaat het dan veel, veel beter. YouTube-filmpjes te maken. Ik vind dat heel leuk. Of iets leuks maken voor mijn kamer. Bij een deurklink dan zo'n kaartje te maken van wegwezen.
Mijn ouders, meestal bij werk, dan zijn ze best wel vaak weg. Maar bij vakantie dan hebben ze meer aandacht voor mijn broers en ikzelf. Vakantie is wel fijn. Ik denk wel dat het belangrijk is. Ja, het is gewoon fijn. Arm en dakloos, het gaat van hand in hand. Hè? Er hoeft maar iets ernstigs in je leven te gebeuren. En als je op dat moment niet de aandacht krijgt die je op dat moment nodig hebt, als je die niet krijgt. Of er is niemand om je heen die van je houdt. Dan, ja, dus dat kan iedereen overkomen. We hoorden het net al. Studenten zijn een ontzettend belangrijk onderdeel van onze academische gemeenschap en van de gemeenschap die zich inzet voor mensenrechten. En daarom ben ik ontzettend blij dat ik hier sta met 3 van onze studenten of alumni. Mijn naam is Joyce Brown. Ik ben USTER hoofddocent Global Health binnen het UMC Utrecht en verbonden aan UGlobe. Ik ben hier met Anna. Zij start vandaag met haar master Europees Recht. Robert, masterstudent geneeskunde en recent afgestudeerd bij de Master Medical Humanities. En Hussein, who is a international rights and human rights scholar and advocate. What you hear me do right now is switch to English. And that's because what we call listening language or luistertaal in Dutch. It means that we speak different languages and we speak in the language we're most comfortable with. So you'll see and hear us switch back and forth. For those watching online, it will be translated. Anna, jij was onderdeel van het project waar we net meer over hoorden en waarvan we de video's zien. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja. Ik heb me inderdaad aangemeld voor het project Utrecht, Stad van Mens en Recht. Ik zat toen halverwege de bachelor en ik had een paar vakken gehad waar mensenrechten in aan bod kwamen. Ik vond dat wel interessant. Wat ik niet had verwacht is dat we bij dit project mensenrechten heel anders zouden benaderen. Op een veel meer lokale en praktische wijze. We hebben het niet gehad over problemen tussen staten of grote problemen met privacy, maar we hebben het heel klein gemaakt. We hebben het gehad over een kind in het AZC in Oog en Al. We hebben het gehad over fietsendiefstal hier bij de Oude Gracht. En daardoor zijn die rechten voor mij echt gaan leven. En ben ik anders naar de stad Utrecht ook gaan kijken. Ja, dus hoe kijk je nu anders naar de stad en wat voor andere keuzes maak je misschien zelfs wellicht? Door dit project zie ik die mensenrechten nu eigenlijk overal om me heen. En is het abstracte voor mij een beetje verdwenen. Dus het is niet alleen maar iets wat ik tegenkom in mijn studie, maar als ik zelf door de stad loop ook. En daardoor ben ik ook weer in mijn studie keuzes gaan maken om verder naar mensenrechten te kijken. In een scriptie, in vakken en hopelijk ook nu de komende tijd in mijn master. Heel veel succes. Robert, je bent geneeskundestudent en in onze voorgesprekken omschreef je onze samenleving als een ziekmakende samenleving. En dat mensenrechten voor jou een manier zijn om dat beter te begrijpen, te duiden, maar ook te zien wat je daaraan kan doen. Zou je daar iets meer over kunnen vertellen? Ja, ik beschrijf de samenleving vooral ziekmakend omdat ik dan kan kijken naar de omgeving, wat mensen ziek maakt. We leven in een obesogene samenleving. 50% van de Nederlanders heeft overgewicht en 15% van de Nederlanders heeft obesitas. Het is ziekmakend op de manier waarop we de omgeving eigenlijk zo ontmaken dat het chronische ziekteoplevers die te voorkomen zijn. Dus wat ik wil is dat we de mensenrechten beetpakken, het als lakmoesproef gebruiken en voor de toekomst kijken hoe we een gezondheid voor iedereen ontwikkelen en een zorgzamere toekomst voor de mensen hier en nu, maar ook voor toekomstige generaties. En je doet dat zelf door je in te zetten voor de gezondheidszaak. Zou je daar iets meer over kunnen vertellen? Ja, de gezondheidszaak is een beweging die probeert alle zorgzame initiatieven bij elkaar te brengen. Dus we zijn een beweging voor bewegingen. En we proberen te verhalen en ook te verkennen welke aanvallen er zijn op de zorgzame toekomst. En we proberen te verbeelden wat een zorgzame toekomst, hoe die eruit zou zien. Ik denk dat we daar nog echt wel
een soort fantasie in nodig hebben om dat echt te ontwikkelen. En in Utrecht verbeeldt een specifieke plek dit heel erg goed. Dit wat je beschrijft. Zou je dat kunnen Ja, we zagen net volgens mij het spoor tussen Overvecht en Tuindorp. En daar zit 8 jaar levensverwachtingsverschil in. Het is een omgeving waar mensen opgroeien. Het zijn multifactoriële oorzaken, het zijn complexe oorzaken. Iets wat wetenschappers natuurlijk heel interessant vinden. Dus volgens mij valt daar dus een hele grote winst te halen voor ons allemaal. Dank je. I'll switch to English again. Hussein, you combine a very unique perspective. You are a refugee yourself. You are a human rights lawyer from Turkey who practiced there, and you are a student, an alum of Utrecht University where you studied human rights as well. You describe becoming a refugee not a choice, but a necessity, and that's something that you find really important for all of us to understand very well. Can you elaborate what you mean with this? Yeah, sure. The necessity that I mentioned, driven by fear of persecution or lack of state protection or human rights violation that they face in their home countries, they didn't come here, or they don't prefer to leave their families, their friends, their homeland without any reason. Therefore, I don't choose the term of choose. It's not a choice. It's a necessity. Therefore, the right to seek asylum is articulated under Article 14 of UDHR. And on the other hand, their journey are so risky. Many of them missing, or many of them dies during their journey. Who can choose it? How can it can be a choice for that? Therefore, it is a necessity. And obviously, it's a topic that dominates media and political discourse, the question about refugees, and you combine a global and a local national perspective. How do you analyze the current situation in the Netherlands? Well, just as all other countries, as all states that they are trying to declare refugee crisis to restrict refugee rights, Netherlands also last week was on the verge of declaring refugee crisis. However, even Dutch asylum minister admitted that there is no legal basis of such crisis, which means that it is just political narratives. And I want to quote from UNHCR, there is no refugee crisis. They are human rights violation, war, conflicts that we have to stand against for. We have to stand for human rights. We have a human rights crisis. Thank you. We are here at quite a unique situation where we have societal representatives, the university leadership, teachers, fellow students, and this is your chance. What is your one key take-home message you would like everyone to walk out of this door with, knowing and remembering and applying it to their day-to-day practice? I would like to start with you. Okay, sure. Every small action that you take to support refugee rights, whether just small correct misinformation or just direct support, such as being a buddy of one asylum seeker or for refugees, it can make a big difference. Your contribution matters. Thank you, Robert. You're all Eleanor Roosevelt's and tankmans. I would say that Albert Einstein said, it's a privilege to know and it's a duty to act. A.W. Prins said, maar sinds we meten zijn we de wereld vergeten. En het is tijd dat we buiten deze gebaande paden van de academie stappen en naar de samenleving toelopen. En zeggen, wij weten iets en we willen dat jullie ons helpen. Dank je, Anna. In aansluiting daarop zou ik willen zeggen hoe abstract mensenrechten ook kunnen lijken of misschien zijn. Ik hoop dat u van de video's vandaag meeneemt dat een kleine actie in uw directe omgeving een groot verschil kan maken voor de mensenrechten van een ander. Dank je. We hebben nu allemaal het voorrecht dat we heel veel weten, dat we de video's hebben gezien, de verhalen, jullie boodschappen. En met dit voorrecht komt de verplichting. Dus ik wens jullie allemaal heel veel succes in het verder vergroten en realiseren van de mensenrechten. Dank u wel voor uw aandacht.
We hebben gekeken naar Diede Vermees en die heeft speciaal voor ons deze dans ontworpen, waarbij ze zich heeft gebaseerd op mensenrechten, thema mensenrechten. En dat geeft aan dat we niet alleen onderwijs en onderzoek nodig hebben bij de instandhouding en het respecteren van mensenrechten, maar ook cultuur. Dankjewel, Diede. Ik wil ook heel graag Antoine Buijsen bedanken voor zijn hele mooie reden. En ook Joyce en de studenten, dank jullie wel dat jullie hier wilden zijn. En we blijven nog even bij de studenten, want het is tijd voor de uitreiking van de studentprijzen. Dat doen we elk jaar bij de opening van het academisch jaar. En we reiken een aantal prijzen uit voor maatschappelijke impact, voor de beste masterscriptie en de Vliegend Hart scriptieprijs. En daar gaan we nu mee beginnen. En we beginnen met de prijs voor de maatschappelijke impact. En voordat we naar het filmpje gaan kijken waar we de genomineerden zien, wil ik even de juries bedanken. Die hebben al die inzendingen bekeken en stonden onder leiding van Dop Beer, Wouter Boon en Hans Vliegendhart. Dank u vriendelijk voor het voorzitten. Maar we gaan nu gauw dan toch naar de studenten. En we kijken eerst naar de genomineerden voor de prijs voor de maatschappelijke impact. De genomineerden voor de studentenprijs maatschappelijke verdiensten zijn Noah Duizend en Kjeld Werther. Hi, ik ben Noah en ik ben Joods. En samen met een andere Joodse jongen en 2 islamitische meiden ben ik het initiatief Deel de Duif gestart. Naar aanleiding van de escalaties op 7 oktober in het Midden-Oosten. We hebben elkaar ontmoet in de ambtswoning van Femke Halsema en zij organiseerde een bijeenkomst voor islamitische en Joodse Amsterdammers om met elkaar in gesprek te gaan. En toen dachten we, als wij met elkaar kunnen praten, moet de rest van Nederland dat ook kunnen. Het doel met Deel de Duif is dat wij dialoog willen stimuleren. Wij doen dit door verschillende media-optredens te geven. Dus we zijn uitgenodigd bij Humberto Tan, waar we ons initiatief hebben gelanceerd. We geven ook gastlessen op scholen, universiteiten en hogescholen, zoals hier in Utrecht. En we gaan langs bij bedrijven, zoals de NOS, waar we vorige week nog zijn geweest. De maatschappelijke impact die wij maken is dat wij ruimte creëren voor een gesprek die nu onmogelijk lijkt. Door de verschillen die we horen, zien en meekrijgen. Maar door juist met elkaar in gesprek te gaan, ontdek je vaak meer overeenkomsten dan dat je in eerste instantie denkt. En dit zorgt er op zijn beurt weer voor dat we meer saamhorigheid en verbinding kunnen creëren in onze Nederlandse samenleving. Ik ben Kjeld en ik zet me in voor de natuur en specifiek ook voor de oceaan en de gemeenschappen die heel erg verbonden en misschien zelfs ook wel afhankelijk zijn van die ecosystemen. Ik heb bij meerdere natuurorganisaties gewerkt en merkte dat de stem van jongeren heel vaak nog niet gehoord wordt. En dat moet veranderen. Allereerst heb ik een raad opgericht zodat de stem van jongeren vanuit alle verschillende soorten disciplines, de universiteit, maar ook daarbuiten, gehoord zou worden bij natuurorganisaties als het WWF. En daarnaast wilde ik een community oprichten voor beginnende ocean professionals. De Jongerenraad is opgericht met het idee conservatie zo inclusief mogelijk te maken. Dus dat alle stemmen meegenomen worden in natuurbeleid. En daarnaast is de Community for Ocean Professionals bedoeld om young professionals een gemeenschap te geven waarbij ze samen voor een duurzamere oceaan kunnen strijden. De impact die allereerst de Jongerenraad heeft gehad op de maatschappij is dat grote natuurbeschermingsorganisaties zoals WWF nu echt in gesprek gaan met jongeren. Daarnaast is het zo dat met de Community for Young Ocean Professionals we nu echt een netwerk hebben, een gemeenschap hebben waar early career ocean professionals naartoe kunnen en ook hun stem kunnen laten horen voor een duurzame oceaan. Nou, fantastisch, Noah en Kjeld. Ik wil jullie allebei een heel groot compliment geven voor jullie betrokkenheid, energie en de inzet om de wereld een beetje mooier te maken. Dank jullie wel. Ja, er kan er maar 1 winnen. En ik lees een heel klein stukje voor uit het juryrapport. De jury noemt het winnende initiatief een schitterend voorbeeld van hoe we zelfs in uitdagende tijden met elkaar verbonden kunnen blijven. Echte verandering begint bij de bereidheid om te luisteren, om te begrijpen en om samen te werken. Juist wanneer de tijden moeilijk zijn. Nou, u begrijpt het denk ik al wel. Wie de winnaar is. De studentenprijs voor maatschappelijke impact gaat naar Noah Duizend met Deel de Duif.
Nou, gefeliciteerd Noah. Ja, u kunt zich misschien wel voorstellen, we mochten jou eerder ontmoeten. En je hebt iets voor elkaar gekregen waarvan wij ook geleerd hebben het afgelopen jaar hoe ontzettend moeilijk het is. En het is jou gelukt. En dat heeft ons geraakt, mag ik wel zeggen. Het is ontzettend knap. Wat was er in jouw ogen nou voor nodig om dit gesprek over dit hele moeilijke onderwerp van de grond te krijgen? Moet ik daarin praten? Ja, jij gaat hierin praten. Ik hou hem voor je mond. Ja. Wat er nodig was voor mij was om de ander echt te willen begrijpen. En iemand willen begrijpen betekent niet dat je het met iemand eens hoeft te zijn. En daarvoor was het ook nodig om te weten dat als ik met een ander in gesprek ga, die het misschien niet eens gaat zijn met wat ik vind, of dat ik het niet eens ben met wat die ander vindt, dat je weet dat iemand jou nooit intentioneel wil kwetsen. Uiteindelijk zijn we allemaal mensen en schuilt er meer achter een mening dan hetgeen is wat alleen gezegd wordt. En dat heeft mij heel erg geholpen in openstaan voor een ander geluid. Ja. En kan je al iets zeggen, want je zegt we willen het gesprek in heel Nederland van de grond, dat zouden wij ook heel graag willen. Wat heeft het tot nu toe opgeleverd? Heel veel, eigenlijk. We hebben heel veel interviews in de media dus afgelegd. En we hebben heel veel gastlessen gegeven op scholen. En we merken daar heel erg dat voornamelijk onder scholieren heeft men niet het gevoel dat er ruimte is voor dit gesprek. En uiteindelijk uitzicht dat ook bij bedrijven. Dus uiteindelijk oor krijgen voor de ander en weten dat ook in dit geval sociale media een ongelooflijk grote rol heeft in de polarisatie. Dat besef creëren, dat hebben we tot nu toe bij velen gedaan. Van Friesland tot Amsterdam, tot hier, tot misschien nog wel in Limburg, wie weet. En wie weet ook nog aan onze universiteit, hè? Ja, zeker. Ja, nodig me uit, vind ik leuk. Nou, dames en heren, graag nog een fantastisch applaus voor Noah. Ja. Goed, en dan gaan we door, want we hebben nog meer prijzen voor de masterscripties. En we starten met een video weer met alle genomineerden. Dus zowel voor de beste masterscriptie als voor de Vliegend Hart prijs. Kijkt u even naar de genomineerden. De genomineerden voor de Studentenprijs Beste Masterscriptie zijn Marien Raad, Femke Lenderink en Biljana Manolova. De titel van mijn masterscriptie is Computability in Nested Closed Timelike Curves. Mijn onderzoeksvraag was welke wiskundige problemen oplosbaar zijn op computers. In 1936 heeft Turing namelijk al laten zien dat niet alle wiskundige problemen oplosbaar zijn op een normale computer zoals je smartphone of je laptop. Maar een paar jaar geleden lieten onderzoekers zien dat als er bepaalde tijdmachines zouden bestaan die volgens de algemene relativiteitstheorie van Albert Einstein zouden kunnen bestaan, dat er dan nog meer problemen oplosbaar zijn. In mijn masterscriptie probeer ik nog een stapje verder te gaan. Wat die onderzoekers namelijk lieten zien was dat er ook een limiet was aan hoeveel je kon oplossen in zo'n computer zoals zij het beschreven. Maar ik heb laten zien in mijn scriptie dat als die tijdmachines op een heel specifieke manier zouden kunnen samenwerken, dat je dan nog veel meer problemen zou kunnen oplossen. En dat willen we natuurlijk heel graag. Nou, mijn masterscriptie ging over de cardiorespiratoire fitheid van kinderen met een aangeboren hartafwijking. En daarbij hebben we gekeken naar welke factoren hierop van invloed zijn. En daarbij moet je denken aan het beweeggedrag van kinderen, maar ook het beweeggedrag van ouders en de mate van overbescherming. En de belangrijkste resultaten waren eigenlijk dat naast dagelijkse beweging ook sportieve activiteiten voor kinderen heel belangrijk zijn voor hun fitheid. En daarnaast dat het beweeggedrag van ouders heel veel invloed heeft op het beweeggedrag van het kind. En dat suggereert eigenlijk dat we naast het adviseren van voldoende beweging ook sportgerichte interventies en gezinsgerichte interventies moeten ontwikkelen om de fitheid van deze kinderen te verbeteren. My thesis explores the transition from socialism in Bulgaria, Russia, and Ukraine through life writing. I wanted to understand how individuals use autobiographical narration to articulate their self-understandings after the collapse of the socialist regimes. My thesis revealed that in their self-narrations, post-socialist subjects negotiate deeply rooted socialist values with post-1989 capitalist discourses. It demonstrated how this negotiation shapes the most intimate spheres of life in post-socialist societies, such as people's domestic relationships, their gender identities, and their very sense of self and embodiment in the post-1989 world.
My thesis provides a deeper insight into the individual and collective self-understandings that developed from the transitions in Eastern Europe. I believe that to understand the current social and political landscape they're in, we need to engage with the voices of the people that live there and to attend to the ways in which they've dealt with questions of self-identification for the past 35 years. Nou, dat zijn natuurlijk drie prachtige, indrukwekkende voorbeelden van... En dat zijn alleen nog maar scripties. Dus nou, dat is veelbelovend. Maar ja, ook hier, er is maar één prijs voor de masterscriptie. En ik ga weer een stukje voorlezen uit het juryrapport. Volgens de jury blinkt de winnende masterscriptie uit vanwege de grondige wetenschappelijke kennis, het bij elkaar brengen van verschillende vakgebieden en haar maatschappelijke relevantie. Beste mensen, de prijs voor de beste masterscriptie gaat naar Biljana Manolova. So you didn't expect to win when I see your face? No, you didn't. So okay. So we're going to switch to English because that's your language of preference. So I'm going to keep the mic for you. So you studied like autobiographical text to answer the question, how does it feel to be a post-socialist? So how did you come up with the idea for the autobiographical text? I think it was a long road to finding my way into the topic, but what concerned me was how does the past live on in the contemporary self-understandings of people that continue to live in Eastern Europe and continue to remember socialism. And my thesis supervisor and my wonderful teachers supported me on the way of finding a question that is living and breathing, as my supervisor said. So, and what could we learn, like for future shifts of ideology and regimes, etc.? I hope that my thesis and my research can offer a more nuanced perspective to large social and political transformations, such as the transition from socialism to capitalism, as not always following strict and linear progression from historical past to future and from one ideology to another, but to look at them as more complex negotiations and a mix of temporalities that shape the lived experiences of the people that continue to live there. Okay, so you're going to continue? Yes. Glad to hear. Okay, thank you so much. En groot applaus voor Biljana. En dan als laatste de Vliegend Hart Scriptieprijs. Die prijs werd 20 jaar geleden ingesteld bij het afscheid van professor Hans Vliegendhart. Hij is vandaag ook in ons midden en hij zat de jury voor. Hij was van grote waarde voor de Universiteit Utrecht, maar ook voor het Utrechts Universiteitsfonds. Dus nou, die scriptieprijs hebben we al 20 jaar. En ik ga weer een stukje voorlezen uit het juryrapport. De scriptie is precies, doortastend en duidelijk. Bovendien schreef deze student een samenvatting die de hoofdvraag van de toch wel fundamentele scriptie voor vrijwel iedereen begrijpelijk maakt. Kunnen we door de grenzen van de rekenkracht van huidige computers heen breken? Beste mensen, de winnaar van de Vliegend Hart Scriptieprijs is Marien Raat. Gefeliciteerd. Heel leuk. Marien, ik ben echt heel benieuwd naar je scriptie. Ik moet eerlijk zeggen, als ik dat schoolbord zag, dacht ik, dat is voor mij nog niet gelijk helemaal begrijpelijk. Misschien voor u wel allemaal. Maar, dus ik wil hem graag lezen. Maar hoe heb jij dat begrijpelijk maken voor iedereen? Hoe heb je dat aangepakt met dit moeilijke onderwerp? Ik denk dat het heel belangrijk is bij dit soort vragen om weg te kunnen stappen van de wiskunde. Want uiteindelijk probeer je een vraag te beantwoorden die denk ik los van de wiskunde interessant is. In dit geval, welke dingen kunnen wij weten met onze computers? En als je dat begrijpelijk weet te maken voor mensen, dan kunnen ze zich beter inleven in het onderwerp.
En kan je iets zeggen over hoe je dit hebt aangepakt? Ik had het voorrecht om docenten te hebben die me hebben geholpen om verschillende vakgebieden bij elkaar te brengen. En ik denk dat het belangrijkste is om kritisch te kunnen kijken naar een vakgebied en dat dan van een andere kant te bekijken. Dus in dit geval kon ik bepaalde dingen van de natuurkunde gebruiken om op een andere manier naar onze normale informatica regels te kijken. En daar vond ik heel interessante dingen uit. Oké. En je gaat nog door met je onderzoek? Ja. Kijk eens aan. Nou, deze prijzen zijn denk ik ook indirect een prijs voor al die geweldige docenten, denk ik. Gefeliciteerd en dank je wel. En nogmaals een applaus. Ja, en ook voor Kjeld en Femke, want ook jullie initiatief en jullie onderzoek, jouw onderzoek Femke, naar de belangrijke factor bewegen bij kinderen met een aangeboren hartafwijking, dat is ook een heel hele bijzondere scriptie. Dus voor jullie hebben we een blijk van erkenning en die komt na deze plechtigheid. Mag ik jullie vragen om nog 1 keer allemaal op te staan en dan gaan we nog 1 keer klappen. Goed, dan volgt nu nog een film over de artikelen in de Verklaring van de Rechten van de Mens. En daarna zal mijn collega Henk Kummeling een afsluitende woord tot u richten. Dank u wel. Ja, ik heb er een bloedhekel aan dat mensen zeggen van ik geef het een plaatsje of een plekje. Vreselijk. Maar ik moet bekennen dat ik dat zelf ook eigenlijk dan wel heb. Daar naartoe gaan was ik meer op voorbereid dan op het terugkomen. Ja. Om een rol te kunnen spelen in die internationale orde. Voor de vrijheid en voor veiligheid. Dat is altijd al mijn ding geweest. Weet je wat bijzonder is? Als we morgen zeggen, we hebben iemand nodig, dan ga ik. Dan ga ik weer. And then actually writing proposal, thinking about this whole responsibility is in everybody's hands. In social sciences, we also have an obligation to really work together with the material scientists or technology innovation who actually really think about the rights of workers who work from different parts of the world that produce materials for our clean futures to ensure the rights of those people so that we can prosper actually together in all this. Dus je laat een baby naar een tv-scherm kijken en je kijkt dan waar de blik van de baby heen gaat en je projecteert dingen op dat scherm en dan weet je wat een baby interessant vindt. Nou, dan kan je bijvoorbeeld kijken of een baby bepaalde emoties interessant vindt. En daarmee kan je leren over de ontwikkeling van emoties. Alle grote problemen die de mensheid nu heeft, die hebben primair te maken met hoe we zijn, hoe we onszelf kunnen beheersen, hoe we sociaal met anderen kunnen samenleven. Dus eigenlijk vind ik dat de 31ste artikel van de Rechten van de Mens zou moeten komen. Namelijk het recht op kennis over onszelf. Waarom zijn we zo? Hoe zijn we zo geworden? En hoe kunnen we de rechten van de mens goed behartigen? Geachte aanwezigen, ik mag deze bijzondere opening van het academisch jaar afsluiten. Een bijeenkomst waarin de mensenrechten in woord en beeld centraal hebben gestaan. We hebben indrukwekkende verhalen gehoord en gezien over het belang van mensenrechten en hoe deze in de praktijk worden gebracht.
De voormalige speaker van het Huis van Afgevaardigden in de Verenigde Staten, Tip O'Neill, zei ooit: all politics are local. Daarop variërend kun je ook zeggen: all human rights are local. Natuurlijk zijn de mensenrechten onderdeel van de grote internationale en nationale debatten. En moeten ze richting geven. En geven ze ook richting voor de oplossingen voor de grote problemen op dat niveau. Maar voor het in de praktijk brengen van mensenrechten moeten we ook en vooral ook kijken naar wat er op lokaal niveau gebeurt. En dan gaat het niet alleen over hoe je omgaat met protest, waar de burgemeester zo indringend over gesproken heeft. Het gaat ook over de realisatie van andere belangrijke grondrechten, zoals die betrekking hebben op de bestaanszekerheid, over inkomen, wonen, welzijn, eten, gezond drinkwater, maar ook over onderwijs, over opvang, zorg, etc., etc. Veel, heel veel is aan de zorg van gemeenten toevertrouwd. En dan zijn er ook nog eens particuliere organisaties in de gemeente die op het gebied van de mensenrechten een grote verantwoordelijkheid oppakken. Zoals vandaag ook in verschillende video's hebben kunnen zien. Het is daarom prachtig dat de stad Utrecht, de gemeente Utrecht, in 2012 besloten heeft om voluit voor het predicaat Mensenrechtenstad te gaan. Veel medewerkers van onze universiteit en de gemeente zijn toen daarin samen opgetrokken in de volle overtuiging dat we daarmee een belangrijk ankerpunt zouden geven voor de stad en haar universiteit, ook in de buitenwereld. De gemeente staat dus voor de mensenrechten. Dat doet de universiteit ook. Onze voorzitter, Anton Pijpers, heeft dat in zijn inleiding ook duidelijk gemaakt. Vanuit onze kernwaarde academische vrijheid doen we onderzoek naar en geven we onderwijs over van alles dat voeding geeft aan de bevordering van mensenrechten. Maar als vanzelfsprekend bieden we ook ruimte voor verschil van inzicht, voor twijfel over de interpretatie van feiten, mits wetenschappelijk verdedigbaar. We realiseren ons dat we als universiteit niet alleen mensenrechten bestuderen en onderwijzen. We hebben ook een verantwoordelijkheid om de rechten van medewerkers en studenten binnen ons instituut te beschermen. We willen als Universiteit Utrecht een mensenrechtenactor zijn. In de zin zoals Antoine Buijzen dat ook in zijn prachtige, deels hilarische rede heeft geschetst. En die oproep van hem is niet aan dovenmansoren gericht. Daar zullen we de komende tijd ook als universiteit nog veel harder, ook samen met het SIM, zo stel ik me zo voor, aan gaan werken. Dat we die mensenrechtenactor willen zijn, dat wordt nog wel eens betwijfeld. Soms horen we de klacht dat we te veel aandacht hebben voor veiligheid en niet voor andere mensenrechten die daardoor in het geding zouden komen. De mensenrechten en grondrechten, het recht om je stem te laten horen, zijn ons vertrekpunt. Maar, zoals de burgemeester ook al aangaf, ze zijn niet ongelimiteerd. We zullen ook aandacht moeten blijven geven aan andere, soms tegenstrijdige grondrechten en belangen, zoals het recht op onderwijs en het recht op veiligheid. En we willen recht doen aan al deze rechten en belangen van onze gemeenschap. En dat mogen de medewerkers en studenten van ons als bestuur van deze universiteit ook verwachten. Besluiten hierover, het is al vaker gezegd, zijn zeer ingewikkeld en moeten soms onder hoge tijdsdruk tot stand komen. Vandaar dat ze wettelijk vaak in handen zijn gelegd van het bestuur, soms eenhoofdig, zoals in de gemeente bij de burgemeester, of bij een klein bestuur, zoals het college van bestuur. Maar altijd en altijd is er de noodzaak tot het afleggen van verantwoording aan de gekozen volksvertegenwoordiging, aan de brede gemeenschap, maar zeker aan de gekozen volksvertegenwoordiging, zoals de gemeenteraad en de universiteitsraad. Ik kom terug op mijn verhaal dat ik heb gehouden bij de DIES dit voorjaar. De gekozen volksvertegenwoordiging is bij uitstek gelegitimeerd om de algemene en bijzondere belangen in onze gemeenschap te behartigen. Te veel horen we nu verhalen van populistische politici en bepaalde activisten die zeggen van echte democratie is pas sprake als er gedaan wordt wat wij zeggen dat er moet gebeuren. Als we dat als uitgangspunt nemen, dan kunnen we iedere gemeenschap wel opdoeken. Dan is er ook zeker geen sprake meer van een gemeenschap waarin mensenrechten worden gerespecteerd. Mensenrechten die het juist mogelijk maken dat de diversiteit in opvattingen en gedrag, uiteraard met grenzen, in gemeenschapsverband niet alleen mogelijk is, maar ook daadwerkelijk wordt gekoesterd.
Voordat ik echt afsluit, wil ik nog een woord van dank richten aan alle sprekers. Iedereen die dit mogelijk gemaakt heeft. En met name de mensen van kabinetszaken en de mensen van security. En graag wil ik voor hen een hartelijk applaus. En dan gaan we nu luisteren naar een ongetwijfeld prachtig optreden van U Universal Choir. Ze gaan het universiteitslied aan gehoren brengen. De tekst van het lied heeft u bij uw aankomst op de stoel kunnen vinden. Dus er is eigenlijk geen enkele reden om het niet uit volle borst mee te zingen. En na dit optreden zal de pedel weer het cortège allen voorgaan richting de receptie in de aula. De mensen thuis wil ik graag van harte bedanken voor hun belangstelling. Graag tot ziens. En mag ik nu u allen uitnodigen om te gaan staan. Zal zijn, er blijft altijd maar één Utrecht en één universiteit. De Leuvenlaan, Janskerkhof en de Drift, ze staan in je geheugen vastgegrift. Dit is mijn uur, de unie van het hier en nu. Eigenzinnig en met een scherpe geest. Als je eenmaal uur bent geweest, gaat dat nooit meer voorbij. Dit is de plek voor jou en mij in 1636 en ook nu mijn uur. Of je nu onderzoeker of bestuurder bent, promovendus, hoogleraar of student, assistent of adviseur, receptionist. Hier vind jij je eigen plek beslist. Dit is mijn uur, de unie van het hier en nu. Eigenzinnig en met een scherpe geest. Als je eenmaal uur bent geweest, gaat dat nooit meer voorbij. Dit is de plek voor jou en mij in 1636 en ook nu mijn uur. Dit is mijn uur, de zon die schijnt hier continu. Sol justitia illustra nos, die woorden laten nooit meer los. Dat gaat nooit meer voorbij, dit is de plek voor jou en mij in 1636 en